Iedere donderdagmiddag wordt hier in de Komerbron uit volle borsten gezongen door Rockkoor Forever Young. Allemaal 65-plussers, daar zijn we eens heel erg benieuwd naar. Repetitie, Forever Young. Loek Dame, voorhoedespeler in de Heerlijkse politiek, oud-wethouder ook, onderwijsman in Rusten, dialectkenner en ook nog een oude rocker. Loek, wie kreeg ze dat geregeld hadden? Nee? Ja, ik ga natuurlijk, nadat ik inderdaad met pensioen ben gegaan, in een hoop vrije tijd. En mijn vrouw die bijvoorbeeld die zong bij een rockkoor. En toen vroeg ik van, is dat niks voor dich? Toen ben ik inderdaad een repetitie met gegaan en ik ben blijven hangen. En we hadden als repertoire vooral oude rocknummers uit de jaren 80. Bruce Springsteen, Hello California van de Eagles, Proud Mary van Tina Turner. Dus dat zijn de oude rockers die we op ons repertoire hebben. En ik geniet daar iedere donderdagmiddag van. Loek, kunnen er nog leden bij, denk je? Zijn er met genoeg? Of? We zijn best met een grote groep. Wie we nu uit zijn zitten met 45 man. Veel vrouwen. We zouden nog het manslui erbij kunnen gebruiken. Omdat namelijk vooral die baritonstem nogal inderdaad ondervertegenwoordigd is. Die kringen die 65 plus is, want ja, dat is voor ons eigenlijk een beetje de graadmeter. De moest 65 zie je, wil ze lid worden van dit koor. Ja, en de manslui stond dus niet te trappelen? Nee, we hebben wel nu de laatste weken weer een nieuwe man erbij. Daar zijn we heel erg vroeg met. Ik had nog een gouden stem, dus dat is helemaal metgenomen. Maar we zijn eigenlijk een beetje verderven in het onderspit als ik kijk naar de alte en naar de sopranen. Ja, het is juist wie hem, hè? Ja, dat is juist wie hem, man. Het is precies hetzelfde, ja. Dankjewel, hè. Ja. Gaan we een half toontje hoger? Daar gaan we. Mieke van Spanje, rockzangeres, lid van het rockkoor Forever Young. Mieke, maar je hebt ook nog een speciale taak. Ja, ik probeer zoveel mogelijk en zo breed mogelijk de concerten te organiseren. En wel zo dat je niet alleen maar, want dat hadden we in het begin vaak, in verpleeghuizen gaat zingen, maar ook met andere koren samen. Dat is hartstikke fijn. En vorige week hebben we voor de KBO een heel groot publiek opgetreden, wat ook heel erg veel, hadden we heel veel succes. En ja, zo ga je eigenlijk verder. De winterconcerten komen eraan, ook altijd heel mooi bij Schunk winterconcerten. Daar krijg je natuurlijk ook bekendheid door. Ze zien je en zeggen we, oh, die zijn ook leuk. Hè? Het is iets anders seniorenkoor als wat je verwacht. Kijk, wij staan zonder map. Hè. We moeten alles uit ons hoofd leren, dus het is al heel wat. Wij bewegen erbij en het is natuurlijk ook het genre muziek, ja, de rockmuziek, verwacht je niet meteen. Maar we weten wel dat waar we optreden, we gaan dan altijd vragen, hoe vonden jullie het? Wat mij het meeste opvalt is dat mensen vaak zeggen van, ja, gelukkig weer ons niet van geniet van het leven en dat allemaal. Dit is heel vernieuwend. Maar ja, het is de muziek uit de jaren 60, uit onze jeugd. Je hebt allemaal meegezongen, je hebt die tijd meegemaakt. En als we het hier zingen, je ziet de mensen gewoon stralen. Dit doet, ja, je krijgt er een soort energie van en ja... Het is hartstikke fijn. Ja, ik geloof absoluut ook wat je zegt. Het is niet alleen maar Leni en Ludwig wat oudere mensen leuk vinden. Ja. Al zijn die ook leuk natuurlijk. Ja. Maar hoeveel van die uitvoeringen heb je nou zo op een jaar? Ja, we proberen 5 à 6 uitvoeringen. Want je hebt dan ook tijd nodig om weer eens een nieuw liedje te repeteren. Iedere 2 maanden zo is het wel leuk om een optreden te hebben. Ja. En liefhebbers, die kunnen zich bij jou melden?
kunnen zich altijd melden via de site van viparkstad@gmail.com. En even op de website kijken. Ja, daar zie je ook natuurlijk een impressie van onze optredens. En dat kan altijd. Dus, en dan kom je automatisch bij mij terecht. En dan gaan wij kijken van, is het podium groot genoeg? Wat nooit groot genoeg is. Nee. Want wij hebben altijd plaatstekort. Nu afgelopen donderdag ook. Daar willen wij, we hebben dan een soort choreografie geleerd. Maar je valt van het podium af, zo klein, allemaal de podia. Ja. En we hebben ook wel eens, we staan altijd steeds voor verrassingen. We hebben afspraken gemaakt dat we ergens binnen mooi in een hal mogen optreden. En dan kom je daar en dan moeten we buiten optreden op een geïmproviseerd podium met bierkratten. Dus dan denk je van, maar we zijn 65 plus, er zitten ook mensen van 80. Ja. Dus daar moet ik dan allemaal aan denken. Dat is toch niet dat je 1, 2, 3 alles goed vindt. Ja. Wat je aangeboden hebt. Ik zou zeggen, altijd eerst controleren. Ja. Ik zou zeggen, there's no business like show business. Zo is dat. En foreveryoung.nl. Ja. Rockcore, Forever Young, Parkstad, want het wordt erbij, .nl. Dat is het. Dankjewel. Said Santa to a boy child, 1, 2, 3. Said Santa to a boy child, what have you been longing for? 1, 2, 3. All I want for Christmas is a rock and roll electric guitar. 1, 2. And then away went Rudolph, whizzing like a shooting star. Run, run, Rudolph, Santa's gotta make it to town. Zing maar eens even verder. Santa, make him hurry, tell him he can take the freeway down. Run, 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 Rudolph, wheeling like a merry-go-round. Christiane Neven is dirigent van Forever Young. Christiane, en volgens mij van nog wel het meer koren. Ja, een stuk of 8, 9 in totaal. Zoveel? Wie kreeg dat geregeld? Nou, door ook overdag een paar koren te doen. Dus niet alleen in de avondoren, want dan zou ze maar 5 koren kunnen hebben. Maar ook wie op de donderdagmiddag. En ik heb op maandagochtend heb ik om de week een geheugenkoor. Dan zing ik met dementerende bejaarden. Oké. Want dus dat zullen niet alleen ouderenkoren zien. Nee, ik heb van alle leeftijden. Ik start volgende week een schoolkoor. Dus dat is echt een basisschoolleeftijd. En voor de rest heb ik eigenlijk van alles gehad. Alles tussen de 18 en de 88, zal ik maar zeggen. Ja. Nee, wacht even. 92 is mijn oudste koorlid. En nog beste? Ja, best wel, ja. En dat is allemaal in regio Parkstad of gaat dat ook weer de boete? Of? Dat gaat ook weer de boete. Ik zit ook sinds kort in de regio Remeung. Want daar zijn ze een soortgelijk initiatief opgestart wie Forever Young. Alleen dan niet gespecialiseerd op rock, maar ook popmuziek erbij. Dus dat gaat breder. Dat heet Nooit te Oud. Ja, en ik heb nog een koor hier in Schaasberg. En ik moet even kijken, in Wels en in IJsden. Ja, overal gaat. Oké, internationaal zelfs. Ja, het repertoire wat er zingt, dat kunt Oetine hoort of is dat in samenspraak? Wie gaat dat? Dat is altijd in samenspraak. We hebben ook in dit koor een muziekcommissie. En die verlaten de leden een soort top 3 inleveren van wat ze hier zouden willen zingen. En dan kiest die muziekcommissie uit welk nummer we hier willen doen. En ik kijk of het haalbaar is voor deze groep en of ik er goede bladmuziek van kan vingen. Dat soort dingen. Ja. Ja. Want het gebeurt ook wel dat dat in de praktijk niet kan. Soms kunnen ze geen arrangement vingen, maar ik heb ook genoeg collega's die kunnen arrangeren. Dus als we echt willen, wil er ook nog een mouw aan te passen. Ja. Over de groep zijn ze een beetje braaf, een beetje volgzaam? Ik vind het, ze beginnen wel te lachen, maar ik vind ze geweldig. Want ze hebben echt nog een hele goede, degelijke werkmentaliteit. En daar hou ik wel van. Oké, die kinderen in de test steken. Veel succes. Dankjewel. Als er hier in de buurt ergens in georganiseerd verband wordt gezongen, heb je dik kans dat je daar je knubben tegenkomt als zingend en of als besturend lid. Zo is het ook hier. Je is er van begin af aan bij Rockcore Forever Young en hij is voorzitter. Wie lang nu je?
Vanaf het begin, we hebben al het lustrum gevierd, dus het zal een jaar of 6, 7 zie je langzamerhand. Ja. Oké, oh, dit is best nog pril. Het is pril. Ja. We zijn vuur corona begonnen en in 18 zijn we opgericht. 18, ja. Oké. Ik zal maar zeggen, op het moment dat je Gries horen begon te krijgen, best je ermee begonnen. Ja, zo kan je het nog kunnen zeggen. Nou ja, het is eigenlijk, wie ben ik hiermee terechtgekomen? Misschien toch leuk om even te vertellen in het kort. Siglinde Kreetler, misschien bekend, dat weet ik niet. Die woonde bij mij om de hoek. En die hou het Forever Young uit Tegelen of Venlo een keer in de Schouwburg gezien heerlen. En die wordt daar zo enthousiast over. En Siglinde, die ken ik nog wel eens mee, nog concerten van Pakaties, hoe kunnen we nog allemaal zingen, uiteraard. En we gaan nog het verdicht, nou dat hier in de Kommerbron. En die lui laten u voorkomen van Venlo. En overal meteen 50 aanmeldingen. Toen hebben we nog een artikeltje in de krant gehad. En dat had ook zo aangeslagen, alweer 50 aanmeldingen. Dus dan zullen we op 100 zijn, dat is een luxe probleem. En ik hou Siglinde beloofd, ik help dich wel met dat boulapoe te zetten. En, maar goed, toen moesten we nog een oefenmiddag kiezen en dat wordt dondersdag of woensdag en dat wordt er dondersdag en dan voelde gelukkig weer de helft af. Dus er wordt het luxe probleem opgelost. Maar we zijn altijd zo 50, 60 gebleven en na corona gaat teruggevallen, maar nu zijn we weer terug, een beetje in die richting tegen de 50 gaat. Ja, heel mooi. Ik huur alleen dat de keel ze een beetje laten afweten. Dat is vaak bij gemengde koren dat de mannen immer in de minderheid zijn. Maar we mogen niet klagen, we hebben er toch een stuk of 10 heen inmiddels weer. We hebben op 5 gezeten, nou die coronatijd wordt teruggevallen. Maar dat is inmiddels gelukkig weer gegroeid. En Siglinde, ik wil het nog even afmaken, was voorzitter. Maar die had een hersenbloeding gekregen op een gegeven moment, heel jammer. En die zit nu in een verzorgingstehuis, dus die kan niet meer mee toe. En dan hebben ze mij gepusht om en ik wil geen voorzitter weer. Ik wil nog niet in bestuur, ik hou besturen genoeg. En maar ja, daar hebben ze mij toch gepusht. En het is een leuke club, een leuke lui. En die wil ik dus net zo in de steek laten. Ja, ja. En zo is het gekomen. Zo is het gekomen. Maar ik ben bijna weer aftredend, dus gelukkig. Dus, kan iemand anders dan moet een jongere zich er maar met krijgen. Zo'n piepertje van 65 of zo. Ja. Hey, het ziet er allemaal goed uit en er staat goed erop. Het is ook niet zo'n tour lijkt me om zo'n verein erin te houden. In financiële zin en zo gaat het nee, dat is geen probleem. Dat is gelukkig geen probleem. We zitten er goed bij. En we hebben nog plannen eigenlijk om er een soort live begeleidingsorkestje bij te krijgen. Maar dat is heel moeilijk om gepensioneerden in de goede bezetting met elkaar te krijgen. We doen dat nu met een box, met eigen gespeelde muziek en daar zingen we op. Maar het mooiste is dat live kind. En ik ben er vaak op zoek geweest en dan ving ze in of 2 en dan kunt er eerst nog iets erbij. En ja, dus dat is heel moeilijk. Of sommigen zeggen, ja nee, dat kan ik niet en ik heb het al te druk. En het zit allemaal vol, die jongens zitten allemaal druk. Heel lang, is jammer. Ja. Dus oude rockers die een instrument bespelen en in een bandje op donderdagmiddag willen komen hellen, die zijn van harte welkom. En voor de rest gaat het zijn gang en gewoon voor opname volgend optreden. We kregen regelmatig aanvragen voor op te vullen. Ik heb opgetrokken bij de KBO, Katholieke Bond voor Ouderen, de KBO heet dat. Bij de 2 zusters. Was heel leuk en de lui waren enthousiast. En zo kiezen steeds meer aanvragen en dat gaat prima. We hebben zelfs al besloten rond de kerst willen we de beetje matigen. Maar we hebben ook rock kerstnummers op het programma staan. En dat is best heel leuk. En in zo'n was er heel erg van gecharmeerd in die sessie die dan met de koren telkens plaatsvindt. Doen we trouwens dit jaar ook gewoon nog aan mee. Dat vind ik wel heel leuk. Ja, ik zou zeggen, keep it up, gang door en houd vooral niet op met zingen. Nee, dat sowieso niet. Ik ga er druk nog met zingen. Maar ik vind het nog helemaal leuk.